Hallo allemaal, ik ga een verhaal voorlezen van Kikker is Kikker. En ik zit hier gezellig op de bank met de vriendjes van Kikker, zoals jullie zien. Nou, daar komt het verhaal. Kikker is Kikker. Ik bof nog maar, zei Kikker, terwijl hij naar zijn spiegelbeeld in het water keek. Ik ben mooi, ik kan zwemmen, springen als de beste. En ik ben helemaal groen. En dat is toevallig ook mijn lievelingskleur. Er is niets mooier dan een kikker te zijn. Eens kijken. En ik dan, vroeg eens, die toevallig hoorde wat Kikker zei. Vind je mij soms niet mooi, helemaal wit? Nee, zei Kikker, dat vind ik niks aan. Niet eens een streepje groen erin. Maar ik kan vliegen, en jij niet? Oh ja, zei Kikker, dat heb ik je nog nooit zien doen. Ik ben wel een beetje lui, zei eend, maar ik kan het wel hoor, kijk maar. Ze nam een aanloopje en begon hevig met haar vleugels te slaan en maakte een hoop herrie. Maar plotseling was eend los van de grond en vloog sierlijk boven het landschap. Na een paar rondjes gevlogen te hebben, landde ze vlak voor Kikker in het gras. Fantastisch, riep Kikker vol bewondering. Dat wil ik ook. Dat kan niet, zei eend, want je hebt geen vleugels. En tevreden liep ze naar huis. Toen Kikker alleen was, ging hij het toch proberen. Hij nam een flinke aanloop en wapperde woest met zijn armen, op en neer. Hoe hard hij ook rende, hij kwam geen centimeter van de grond. Ik ben een kikker van niks, dacht hij teleurgesteld. Ik kan niet eens vliegen. Als ik maar vleugels had. Toen wist Kikker ineens wat hij moest doen. Wat eend kon, kon hij ook. Na een week hard werken en knutselen met een oud laken en een touw, was het zover dat hij zijn eerste proefvlucht kon maken. Kikker ging naar de heuvel boven bij de rivier. Hij nam een flinke aanloop, zoals hij eend had zien doen. Toen sprong hij met gespreide vleugels de lucht in. En daar ging hij. Eventjes zweefde hij boven het landschap als een echte vogel. Totdat met luid gekraak de vleugels scheurden en Kikker naar beneden stortte. Met een plons viel hij in de rivier. En dat was maar gelukkig ook. Rat zag hoe Kikker uit het water strompelde. Kikkers kunnen niet vliegen, dat weet je toch wel, zei hij. Kun jij vliegen? Vroeg Kikker. Nee, natuurlijk niet, zei Rat. Ik heb er geen vleugels, maar ik kan wel heel goed timmeren. Kikker dacht ernstig na. Hij zou het varkentje eens vragen. Toen ik binnenkwam, haalde Varkentje net een taart uit de oven. Varkentje, kun jij vliegen? Vroeg Kikker. Niks voor mij hoor, giechelde Varkentje. Dan zou ik vast luchtziek worden. Wat kun je dan wel? Vroeg Kikker. Ik kan van alles, zei Varkentje opgewekt. Ik kan de beste taarten bakken van de wereld. En ik ben erg mooi, prachtig roze en dat is mijn lievelingskleur. Dat moest Kikker wel toegeven. Een taart bakken. Dat kan ik toch ook zeker wel, dacht Kikker. En toen hij weer thuis was. En hij gooide alles wat hij maar kon vinden in een kom en begon te roeren. Zo had hij het varkentje ook zien doen. Daarna deed hij het in de koekenpan en zette het op het vuur. Ziezo, dacht Kikker,
dat wordt smullen. Maar na een tijdje begon het vreselijk te roken en te stinken. De taart was helemaal verbrand. Dat kan ik ook niet, dacht hij ongelukkig. Misschien kan ik lezen zoals haas. Hij ging naar haas en vroeg: Haas, mag ik een boek van je lenen? Kun jij dan lezen? Vroeg haas verbaasd. Nee, maar misschien kun jij het me leren. Nou kijk, zei haas. Dit is de O en dat is de A en dat is de K en dat. Oh, ik snap het al, zei Kikker ongeduldig. En hij holde met het boek onder zijn arm naar huis. Hij ging in een gemakkelijke stoel zitten en sloeg het boek open. De bladzijden stonden vol met rare tekentjes. En Kikker begreep er niets van. Dat leer ik nooit, dacht hij. Ik ben maar een heel gewoon dom kikker. En verdrietig bracht hij het boek terug. En vroeg haas, hoe vond je het? Treurig schudde de kikker zijn kop. Haas, ik kan niet lezen. Ik kan geen taart bakken. En ik kan ook niet vliegen en niet timmeren. Jullie zijn veel knapper dan ik. Ik kan niets. Ik ben alleen maar een doodgewone groene kikker, snikte hij. Maar kikker, zei haas, ik kan ook niet vliegen en niet timmeren en ik kan ook geen taart bakken en ook niet zwemmen en niet springen zoals jij, omdat ik een haas ben en jij bent de kikker. We houden allemaal heel veel van je. Diep in gedachten liep Kikker naar de waterkant en keek in het water. Dat ben ik, dacht hij. Een groene kikker met een gestreepte zwembroek. Ineens voelde ze zich heel gelukkig en heel blij. Haas heeft gelijk, dacht hij. Ik bof maar dat ik een kikker ben. Ik wil nooit iets anders zijn. En van plezier maakte hij een enorme sprong. Zoals alleen een kikker dat kan. En het was net of hij vloog. Nou, dat is het einde van het boek. Ik zal hem nog even laten. Sorry. Ik zal deze nog even laten zien. Kijk, hier heb je Kikker die vliegt. Nou, is dit boekje afgelopen. Ik hoop dat jullie het heel erg leuk hebben gevonden. En misschien tot de volgende keer.